zo snuip, snot van de beste bot. Hey, dan maai die snor de snut. Wat vindt er nou weer uit? Pieter Patat wil graag eens wat oors op zijn jeetje-feest. Net alleen nog een taart of een feest moet ze. Maar wat dan? Ik wil een koekjehapfeest. Een koekjehapfeest. Een koekjehapfeest? Ja. Wat is dat? nou gewoon. Er hing eens een touwtje in de loft met al die koekjes. Ja, en dan krijg je een blinddoek voor. En dan maak je de koekjes van de linehap. Oh. Ja, maar dan kist ze lekker net schijnt vanzelfs. Ja. En meestal volle koekjes appels. Ja. Oh, wat een prachtig feest, Pieter. Dat maakt altijd terug in. Ja. Maar dat kan net, professor. Ik haak geen koekjes. Oh, alleen maar taart. Ja, en die kan ik net in de loft hangen. En wil ik ze gouden lieden bij om koekjes aan te hangen? Nee, dat wordt niet. Du krijgt in koekjes apfeest, Pieter. Ik ben om eens de knapste vinden van heel Friesland. Ik vind voor die een koekjeshappen zien uit. Ja, zeker. De professor gaat naar zijn uitvinderskamer. Pieter Patat maakt naar de keuken om een pak mol. Dat is voor de koekjes. De professor gaat naar een lange planken onder morgen. Op de planken staan alle bussen en glazen potten, grutten en lietsen. Op de potten en bussen staan letters en wudden. Ja, dan moet ik alles wel goed waffen zelfs. Nou, eerst moet ik een touw hebben om de koekjes aan te hangen. Waar is de bus met je touw? Oh ja, ik zag het al. In het midden van de planken. De professor ziet een lang reer touw op. Dat leidt er op de tafel. Nu moet er nog lietse touwtjes hebben om de koekjes omver te binden. In een lietse pot vindt er kwattentouwtjes. Ja, dat is klaar. Pieter komt erom met een pak mol. De professor giet een glas water bij het mol en maakt er baltjes van. Pieter stiert me wat vies te zien. Ja, Pieter, ja. Doe maar naar de taart, Pieter. Ik ken nou alles zelfs wel. Morgen dan meest mijn koekje happen zien de zien. Als dat alleen maar goed komt. Ja, vanzelfs. De professor werkt de hele nacht terug. Maar dan is de koekje hapmachine klaar. De oren maas is Pieter Patat betiet wekker. Joert is het feest op een beste boord. Joert viert er zijn jidje. Kou dochter de toffel zongen en draaft naar de kamer. Als ze de deur riepen docht, zongen alle bisten van... Lang zal we leven, lang zal we leven, lang zal we leven in de glorie. En ze roepen wel 10 keer. De feest hoort met op en hij kreeg het pakjes. Als de pakjes uitpakt binnen, sloept de professor de deur uit. Hij helpt de koekje hapmachine. Even later is er weer om. Joet is het koekjehapfeest. Waar we koekjes happen? Het kost een keer cent. Koekjehappen. Alle keren koekjes happen. Pieter. Hing je door het touw even op. De bissen weten net wat ze zeggen. De professor had een grutte bal gemaakt. Daar leidt er een pielk op, maar wel 10 koekjes. In de koekjes zitten gatjes met touwtjes er terug in. Pieter is klaar met het touw. Onderkant. Hier komen de koekjes. Pieter, doe mooiste eerst happen. Toch de blinddoek maar voor. Dan zet ik de koekjes aan het touw vast. Ja? Pieter staat onder het touw met de blinddoek voor. Hij wacht op de koekjes. Hij had de moelen al iepen om te happen. Pas op, daar komen de koekjes, Pieter. 1, 2, 3. De professor loept de bogen en de pilk met koekjes heel fier uit. En dan liet er los. De koekjes zitten door de loft. Tevreden zit de professor ernaar. Het gaat goed. Nou moeten de koekjes aan het grutte touw hingen gaan. Maar wat is dat?
De koekjes zitten het grote touw voorbij. Ze gaan om Pieter hingen. Om zijn neus en om zijn eren. Om de vingers en om zijn grote teen. Overal hingen koekjes. Mijn uitvinding is misschien. Nou, net om te doen. Kom alle hier. Koekjehapfeest. Kost het je het neer. De besten binnen slag verlaat ze. Maar dan beginnen ze te happen. Ze happen de koekjes van Pieter zijn eer en van zijn neus. Ze happen alle koekjes op. Dit is het mooiste koekjehapfeest van de hele wereld.